De mooiste plakjes van Friesland thuis bij de mensen brengen. Dat is het doel van de nieuwe campagne van de stichting Regiomarketing en Toerisme Wat Eerst Friesland. Zij presenteren juist joen digitaal een nieuw plan onder ondernemers om toeristen in deze coronatijd doch naar de regio te krijgen. In line met de presentatie gie ik het interview met de onjaagster digitaal. Het lijkt me een lastige tijd om die te lanceren natuurlijk. Omdat we natuurlijk afgelopen zomer, van wat we hebben gehoord, nog wel een goede tijd is geweest. Hè, dat er toch nog een hoop toeristen in de regio zijn geweest. Maar nu toch ook richting de winter en het feit dat corona weer wat opleidt. Hoe zien jullie dat voor je de komende maanden? Nou ja, we zeggen wel eens natuurlijk dat wij zelf wonen in het mooiste land van Jede. En wij hebben natuurlijk zelfs in de tijd waarin niemand echt op pad kon, onze omgeving om ons heen gehad. Dus in het voorjaar hebben we, toen mensen niet naar ons konden komen, onze omgeving gewoon maar heel simpel een beetje naar de mensen gebracht. Ja. En nou, op een bepaalde manier gaan wij dat nu weer doen. We gaan een aantal micro-avonturen naar mensen elders in het land brengen. Zodat ze, hoe ze ook de komende tijd willen doorbrengen, in ieder geval altijd een stukje land in Friesland kunnen beleven. En hoe ziet dat er dan uit? Gaan jullie bepaalde bekende plekken in Friesland laten zien? Zoals ontzettend bij ons past. Ja, natuurlijk gaan we naar mooie plekken, maar we gaan ook naar mooie mensen. En daar zijn er heel veel van in onze regio natuurlijk. Want dat hebben we ook afgelopen zomer weer gehoord. We hebben wel eens de naam stug te zijn, hè? En onze eigen taal te praten. Maar er zijn zeker zoveel bezoekers, gasten, toeristen voor eigenlijk onze Friese charme gevallen als voor het landschap en wat er te doen is. Dus wat dat betreft heeft Friesland ook in deze tijd echt genoeg te bieden voor toeristen? Ja, toeristen is natuurlijk een heel breed woord en een hele grote groep. Wat wij merken is dat wij vooral een hele aantrekkelijke bestemming zijn voor mensen die natuurlijk de ruimte willen, die de schoonheid van natuur willen, die ook de afwisseling willen, hè, want vlak ook niet weg. Iedereen wordt altijd een beetje verliefd op Dokkum. Dus ook stad, land, bos en zee. Maar mensen die hier komen zijn over het algemeen mensen die ook wel heel graag hun eigen plan uitstippelen. Dus die hun eigen avontuur bepalen en die niet overal in de rij willen aansluiten.